Hoi, ik ben Britt Evers, kom uit Aardenburg en word precies 2 maanden na de verkiezingen 18 jaar. Dat betekent dat ik nog geen stemrecht heb. Toch ben ik heel erg geïnteresseerd in zowel de landelijke als de lokale politiek. En met dit programma hoop ik je te informeren voor jouw stemkeuze. Dit is Britt en de gemeentepolitiek. Mijn naam is Britt Evers en ik sta namens RTV Schaldemond vandaag op de markt in Aardenburg om de lijsttrekker van de Partij van de Arbeid te interviewen, Robert Evers. Wat zijn de belangrijkste standpunten van uw partij? Nou, ik vind dat wij hele goede zaken in ons partijprogramma staan hebben. Wij vinden dat er een betrouwbaar bestuur moet komen. Wij vinden dat de inwoners centraal moet komen te staan. Maar we kunnen het niet alleen. Daar hebben we de inwoners ook bij nodig. Dus wat ik kwijt wil, ik zou zeggen, mensen, als u dat ook vindt, als u echt serieus genomen wilt worden, stem PvdA. Wat kan uw partij betekenen voor de jongeren binnen de gemeente? Nou, voor de jongeren binnen de gemeente moeten we... Nou, ligt er nou natuurlijk wat je exact onder jongeren verstaat, welke leeftijdsgrens. Voor de hele jongeren moeten we natuurlijk zorgen dat er goed onderwijs is, dat er fatsoenlijke speelgelegenheden zijn, dat soort dingen. Voor de weer wat ouderen moeten we zorgen dat er in elk geval woningen beschikbaar zijn. Dat jongeren die hier willen blijven, dat die aan een woning kunnen komen. En voor de groep daartussen, ja, we moeten zorgen dat er goed onderwijs in de gemeente blijft. Het Swen College is van immens belang wat ons betreft. En ja, ik zou ook best graag een uitgaansgelegenheid in deze gemeente zien. Maar die gaan wij als gemeente niet bouwen. Dat zullen ondernemers moeten doen. Dat ligt er uiteraard aan op welke locatie het zou moeten komen. Maar wij willen daar zeker welwillend aan meewerken. Als er hier een ondernemer komt die een uitgaansgelegenheid ergens wil realiseren, graag. Wat is uw standpunt in aanzien van Vitaal Westers-Vlaanderen? Wij zijn van mening dat een burgerparticipatie eerder moet beginnen als alleen maar inspreken. Die moet beginnen als je de plan gaat realiseren. Zoals nu bij Vitaal Westers-Vlaanderen. Er is een verkenning geweest. Hoe het plan nu exact ingevuld moet worden, wat en hoe er gedaan moet worden. Dan denk ik, laat daar die burgers over meepraten. De meeste burgers weten zelf het best waar er behoefte aan is in hun dorp of in hun buurt. Dus laat ze meepraten, haal daar de input op. En zo kom je volgens ons tot de beste plannen. Wat moet er in de komende regeerperiode, de komende 4 jaar, echt gebeuren volgens u? Het allerbelangrijkste voor ons is dat die woningmarkt nu terug goed gemaakt wordt. Is op dit moment echt een ongezonde situatie. Dat moet goed gemaakt worden. Er moet een verbod komen op die toeristische verhuur. En die tweede woningen, ook dat moet aangepakt worden. Dus wat ons betreft moet er een opkoopbescherming worden ingevoerd. Dat als een huis verkocht wordt, dat mensen ook verplicht zijn om daar zelf te gaan wonen. Bij nieuwbouw moet er een zelfbewoningsplicht komen. Dat mensen verplicht zijn om daar zelf te gaan wonen. En wij willen niet alles aan tweede woning overlaten. We zien natuurlijk dat er een aantal voorzieningen die worden geclusterd in de grotere kernen. Als je voorzieningen clustert, moet je wel zorgen dat die voorzieningen bereikbaar blijven voor iedereen. En niet iedereen heeft de beschikbaarheid over een auto of wat dan ook. Openbaar vervoer is primair de verantwoordelijkheid van de provincie. Maar de provincie die komt met de hoofdbuslijnen, met bushaltes. En waar wij als gemeente mede verantwoordelijk voor zijn straks, is om te zorgen dat iedereen vanaf thuis bij zo'n bushalte kan komen. En dat kan door een flexibel openbaar vervoerssysteem. Iets wat veel gebruikersvriendelijker is en ook goedkoper is dan het huidige haltetaxisysteem. Hoe het exact ingevuld moet worden, weet ik niet. Maar wij willen een fijnmazig, flexibel vervoerssysteem dat voor iedereen beschikbaar is. Waar je gemakkelijk gebruik van kan maken. En dat je ook gemakkelijk dus in die grotere kernen of bij die bushalte kan komen om richting Terneuzen of waar dan ook te gaan. Hoeveel zetels denkt u te halen deze verkiezingen? Nou, ik heb alle andere partijen opgeteld wat ik denk dat die gaan halen. Dan blijven er nog 5 zetels over, dus die moeten voor ons zijn. Maar heel serieus, wij zullen heel tevreden zijn als we er 3 gaan. Dank u wel.